Dit is Nakpraat. Dit is Nakpraat. Dit is Nakpraat. Iedere donderdagavond van 8 tot 9 op Breda Nu. De ratbol van deze week. Ja, Birigiti, Bardot. Hij pakt ze niet zo, maar zo. Ja. Daar hoort ook een dansje bij, heb ik me laten vertellen afgelopen zaterdag. Tijdens zo dansjes maar achterwege laten. Nee, dat doen ze maar lekker op het voormalige vak 14. Dat moeten ze daar dansen. Ja. Hey, mooie poll van de week op de radpont.nl en nog steeds. Beïnvloedt hem nog steeds. Hij loopt nog tot komende zondag natuurlijk. Want dan is die wedstrijd zondagmiddag tegen AZ in Alkmaar. En dan, ja, hoe luidt de poll, Leon? Ja, dan zal Stijn Vreven zijn keuze hebben gemaakt. Want Andries Noppert, komende zondagmiddag. Hoe gaat hij zijn middag doorbrengen? Ja, dat kan op verschillende manieren. Kan in de goal of naast de goal. Naast het veld. Maar er zijn natuurlijk, we zijn de rad natuurlijk. Dus we moeten daar weer 36 kwinkslagen aan geven. Ja. Want anders krijgen we die poll niet gevuld. Dus we hebben onze fantasie weer even laten gaan, Marcel. Maar dat is er op 6 geëindigd, Leon. Ja, op 6. Met 4% van de enkele honderden stemmers afgelopen week. Hij gaat in hongerstaking om zijn basisplaats af te dwingen. Aha. Dat is iets nieuws. Dan gaan spelers in hongerstaking of zo. Want er kan al niet zoveel meer af bij Andries. Ja. Dus ik denk dat hij snel zijn zin kan krijgen dan. Dus ik heb niet alle opties verzonnen. Dus ik heb er geen beeld bij voorgesteld van tevoren toen die poll werd samengesteld. Maar ja, 4% hongerstaking. Het lijkt me niet echt de manier om aan het werk te komen. Maar, nee. Want anders, meestal levert dat op de lange duur geen positieve uitwerking. Ja, je kan beter je kan in de goal meter iets meer volume hebben. Dan komt er eerder een bal tegen je aan, zeg maar, of zoiets. De bollen van Zwolle. Geen idee. Nee. Dat zou ook kunnen, ja. Op de Beer van de Meer, hè, was het ook vroeger. Nee, de joekel van jou is die. De joekel van jou. Ja, maar dan blijft er weinig joekel over, denk ik. Nee joh, dat was nummertje 6. Nummertje 5, Marcel. Leon, ja. wat staat er op 5? Wat staat er op 5? Hij vertoeft die zondagmiddag in het spelerzoon bij het tafelvoetbalspel. En daar gaat hij daar het doel verdedigen. Want ja, het bloed kruipt waar het niet gaan kan natuurlijk. Dus toch een dikke 7% hè, die daarop... die zien dat die dat heeft aangegeven. En de grap is, volgens mij staat er in het spelerzoon helemaal geen tafelvoetbalspel. Dus we hebben eventjes een paar mensen gefopt. Leon, wat staat er op... waar zijn we? Ja, nummertje 4 of zo? Nummertje 4. Ja, nummertje 4. Oh, dankjewel. Nee, hij staat 19% denkt dat hij gewoon in de goal staat. Waar anders. Gewoon in de goal, waar anders. Ja, dat betekent dus toch dat de NAC toch klopt. Hè? Dat ze Birigiti hebben gehaald voor als vervanger van de derde keeper. Ja. Dat zou dan het geval zijn, ja. Ja, dat zou het geval moeten zijn, maar dat geloven we natuurlijk weinig van. Of skip met z'n tweeën. Ja, dat kan natuurlijk ook. Maar ik moet wel zeggen, die laatste 4 opties, dus 4 tot en met 1, staat wel heel dicht bij elkaar als ik die percentages zie. Ja, klopt. Ja, het is echt een close call daar. Ja, ik noem geen nummers meer op, hè. Dat mag zelf wel. Nee, dat is Marcel. Ja, Leon, wat staat er op 3? Nummertje 3 met 21%. Ja, 21%, dat lijkt in de mode te zijn bij NAC. Ja, ik zou er eerst eentje van 19 pakken. 19%? Helemaal bovenaan. Nee, die hebben we net gehad. Gewoon in de goal. Oh ja, precies. Waar bemoei ik mij ook mee? Ja, dus... En, dat moet je niet willen. Nee, daarom. ik ben even chef Pol. Ja? Nee, wat in de mode is bij NAC is dat je naar FC Os gaat. Hè, als je een beetje op het tweede plan terechtkomt. Dus hij gaat bellen met FC Os. 21% denkt dat hij met FC Os gaat bellen. Ja. Ik geef wel gelijk een voorzet over de volgende poll, eventueel. Ja, inderdaad. Ja, wie weet inderdaad. Wat is zo aantrekkelijk aan ons natuurlijk. Hè? Want dat vragen we ons natuurlijk allemaal heel erg af. Waarschijnlijk omdat Visayo Adarabiayo daar nu... ja, dat is waarschijnlijk... We hebben er eentje met een moeilijke naam geloosd. En we krijgen er weer eentje voor terug. Dus, Os, dat is gewoon het nieuwe China natuurlijk. Hè. Maar wel aan kop, hè? Kijk, ook niet nou. Wel aan kop in de jup, hè? Ja. Leon, wat staat er op 2? Op nummertje 2 met 24%. Ja, dat klopt, nummertje 2. 24% die denkt dat Andries Noppert zich komende zondagmiddag er zich heel down onder voelt. Ja, voelt zich er heel down onder. Dus hij zei, hij skipt hem de doelpost. Dus hij zei, Skippy, ik voel me er heel down onder. Nee, het gaat natuurlijk niet in de koude kleren zitten, hè. Laten we dat wel zijn. Natuurlijk, in NAC, in BN Stem zeggen ze het heel beeldend van, ja, het is een klap in het gezicht. Hij weet dat er iets staat te gebeuren. Ja, ik bedoel, je bent je profvoetballer voor, dan moet je allemaal tegen kunnen. Dat er altijd eentje voor je staat. Kijk maar naar de bank, daar zitten nog meer spelers die niet aan het spelen toekomen. Dus, nou, Sander, wil jij even trommelen? Ja, even wacht. Mag ik hem pauken? Kijk, wat staat er op 1? Nummertje 1. En 26% denkt dat hij wel iets gaat vangen.
Maar dat zijn vooral op de bank gaat hij vliegen vangen. Aha. Dus 26% denkt dat hij vliegen gaat vangen. Op de bank weliswaar. Maar dat is allemaal leuk en aardig. Maar wat we hieruit kunnen concluderen is dat zo'n 81%, moet ik goed rekenen, 81% denkt dat niet Noppert in de goal gaat staan. Maar hoogstwaarschijnlijk dus die Birigiti. Zou Vreven hier ook naar kijken, naar deze poll? Ik denk dat hij wel... dan is hij een klein beetje gechargeerd natuurlijk. Hè? Want als 5 van de 6 antwoorden gaan over het feit dat hij niet gaat spelen... dan zou je denken dat het een bepaalde richting ingeduwd is. Ja, precies. Nou ja, wat zegt deze poll natuurlijk? Dit is natuurlijk niet wat we hopen. Hè? Dit is natuurlijk wat we denken. Dit is wat wij denken dat Vreven gaat doen. Dus dit is geen maatgevende poll voor Vreven van dit is wat wij willen dat jij gaat doen. Dat is ook voor het eerst in de geschiedenis van de Rad dan dat dat gebeurt. Dit is niet zo'n dwingende poll deze keer. Nee. Is niet het zelfs de Rad wordt wat matiger. Dat nimmer. Luister in de pels sinds 1996. Hè? Minder, dus we moeten wel scherp blijven. Nee, de volgende keer zullen we erop scherp zijn dat er geen twijfel over mogelijk is dat wat de aard van het beestje van de Rad is. Ja. Dus, maar als ik nou rechtuit vraag aan jullie tweeën, wat denken jullie zelf? Ik denk zelf dat Birigiti keept. Ja, dat vermoed ik ook. Ik denk dat... denk ik. Ja, het is natuurlijk lastig. Hè? Dus 2 weken hebben ze erop kunnen voorbereiden. Ik denk dat ze wel wat gesprekken hebben gehad. Ik denk dat spelers zelf al mentaal al op voorbereid zijn in voorbereiding naar de wedstrijd. Dat er toch iemand anders in het doel gaat staan. Tuurlijk is er wel wat afhankelijk van hoe het er afgelopen week is getraind. Hè? Hoe de samenwerking, hoe de dynamiek is met het rest van het team. Hè? De rest van de verdediging, die ervoor staat, die moet natuurlijk ook een goede feeling en goede communicatie hebben met die jongen. Hij heeft niks gehaald, hè? Nou ja, volgens mij kan deze jongen al best goed Engels. En dat is tenslotte al de voertaal in de achterhoede. Dat klopt. Dus er zit al wel een redelijke plus, denk ik. Nee, ik denk dat er redelijk alles zijn om op groen staan voor deze jongen om aankomende zondag te mogen gaan starten. Nou, dat vermoed ik van wel. Nee, we gaan dus eventjes richting het volgende plaatje. Want daar zit ook een klein verhaal. Dat is intussen wel een van mijn favorietjes geworden. Ik ga binnenkort even een catch aanvragen. En dat is een beetje het live lead van de NAC-supporters, zoals het al eigenlijk al jaren is. En daar willen we een beetje onze Andries ook een beetje meegeven. Ook in de slechte tijden moet je proberen het positieve ervan in te zien. En wij als NAC-supporters weten als geen ander, even the bad times are good. Onthoud dat goed. Ook een plaatje van maken.